dan begin ik hier al. Ja. Hé, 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 hé. Maar waarom gooi je jou dat eten bij die skipper daar? Nou zie je dat hier mooi droog. Dit is al je zon hier. Als ik het hier dan begin je erin te peuteren en de man dan krijg je al je dagen. Dus daarom dokter. Nou, die is ook meer dan 14 hier. Dus hij kan nog wel rennen, maar heel moeilijk. Dus dan komt er al aan. En ik had hem maar de vijf, het al doorhand dat het minder man wordt, dan laat ik hem inslepen. Maar zolang had er zak in, dan blijft erbij. Zie je? Ik krijg er een stukje balen. Nou zie je heel uit die aan. Ja. Hier zit er nog veel meer in dan ik dacht. Nou, wat zeg je hem ervan? Ben je er nog heen dan net? Ja. Je dacht ik helemaal die eind net genoeg? Nou ja, maar het is een bond gezelschap, hè? Ja, dat is een Periaan, die had je stad en laat green aan. Ja, ben maar... Nee, Ben je die op snort? Nee, maar die hek van de deur redden, want ik bracht wat einden voort en dan zit die al in de bak om de barnenveld, dat is onze deslatie. Maar als je nog geen zei, gauw in voor de rest, just, toch? Zo werkt het hier al. Dan als we in die bak zitten. We kunnen de eind een beetje opzitten, maar heen? Ja, dat kan hartstikke goed opzitten. Maar ja, maar dan maakt het sasje in de natuur natuurlijk. Hè. Het is ieder voor zich. Hè. Je kan wel wakker aaiachtig wijzen, dat vind je dan eigenlijk alles met aai bewijzen, maar de natuur is op zichzelf ook bereid. Ja. Dit bij mijn molen liet ik van een week vangen en ik maak eigenlijk niet. Ik ben naar de knippen tanden, hel ik me meer op. Die hel ik eruit, dat kan je begrijpen. Dat die boeren ze graag weten willen, want je hel ik hem al elke dag in bult. Ja, je volledig, je woont 70. Dat is 70 bulten op een nacht. Dus, ik weer naar mijn krijgen hoe trainen, dan ben je niet aan mijn beesten bezig, want dat lukt je, want dat is wat het is en het komt bij en je hoort ervan en dan blijft het een steltje wat erger. En dan moet het net niet zitten. Ik wil dan zeggen, de mensen het net begrijpen. Want dan heb je hier al een bolen gehad van en dan schiet ik wel gewoon daar. Ja, dat is beheer, no? Maar als je daar wel mee hoort, dan niks meer van weten. Zelfs je boesdoek is in camouflagekleuren, hè? Ja, zeker, maar dat is een kom bij wie niet zo'n zaak, weet je al, wat van dat spul heen, van dat tweede gewoon spul en zo, dan steen je dozen van met zulke boerdoek. Nou ja, dat krijg ik niet, dat kan je wel begrijpen, want alles wat dat is ik een paar. Ik moet al die groene kleren hebben, maar daar had de vrouw geen nacht om, maar had ik het rijden, dan heb ik groene spul. Ja. En dan heb ik een groene boerdoek. Ja. Ja. Goeie. Goeie. Wat ben je man dan? Wij zullen even oefenen. Voor? Ja, voor de lol. Ja? Je bent een band? Nou, niet een hele goeie. Oké. Maar je wil een band worden? Is wel de bedoeling, ja. Ja? Mogen we nog even flink oefenen. Ja, Maar je eerste televisie optreden? Oh. Dat zongen we nou even redelijk kennen natuurlijk. Hè? Maar dat kunnen we ja, dat is televisie, de televisie net al dan. Nee? Nee, dat is echt... Maar als je nou een liedstickje speel je?
Dat 2 sorry. minuten? Nee, dat kan Je echt. kent toch wel één iets dat- vers? Nee. Dat is heel moeilijk. Nee? Nee, ik kan niet. Maar helemaal oefent of? Al 1 keer eerder. En hoe ging dat? Ja, redelijk. Wat ongeorganiseerd, maar het ging wel redelijk steeds. Maar. Maar en waarom dacht je hem van we beginnen een band? Nou, we hier wel hobby's steeds maar en dat wie ik wel wat muziek. Dus, en dan is het altijd leuk om maar zien anderen wat te doen. En wat is je doel als band? Vrouwen versieren ik. Dan Ja, natuurlijk. eigenlijk zo. Dat was het Ja. grootste.